Goedemorgen. Escher denkt, wat klinkt zijn stem ontzettend verschrikkelijk. Gisteravond was heel gezellig. Gisteravond was namelijk Gala Prinsenbal. En nu leek het hoofd van ons gezin, het vrouwelijk hoofd, een groot idee om vandaag tenten te gaan opzetten, aangezien het een drukke week werd. Nou, ik wil nog even laten zien voordat ik naar achter loop. Kijk. Zo hoort een vlag te wapperen, wou ik zo zeggen. Nou, de hoort op de achtergrond zijn ze aan het ropen en het doen. Dus ik heb zo'n vuurgevoel dat het hartstikke van een leie dagen afgaat. Nou, de zus staat al een tap, dus die zal vast en zeker straks goed geprobeerd worden. Oh kijk, de tenten staan al. Loop eens naar binnen, kijk wat er gebeurt. Kom met aan. Goedemorgen! Uitslaan! Uitslaan, maar houd vast wat ze vast moet houden. Nee! Verbeek! Ja? Goedemorgen. Goedemiddag is het ondertussen al. Sorry, ik ben helemaal het gevul van tijd kwijt. Wie is het met dich? Goed. Gisteren rustige avond gehad. Ik heb gezien dat ze zich op de hein gedragen hebben. Nou, eigenlijk waren die Maurice waren op de hein en die Vincent waren op de show. Ja, ik zal dat trouwelijk beneden het achterbij posten. Ik zag dat Maurice hij dicht vast en Vincent stond er gewoon neer voor ons mee, of niet? Ja, hè? En Vincent geen rode kop. Hier staan de twee boosdoeners net bij. Juist qua verschil is het natuurlijk een geweldig duo om in. Ja, zo ging het hè. Hier zo en hier zo. Ja, ik kan je niet. Ik snap ook niet waarom we hier een trapladder hebben staan. Ik denk, je doet dat gewoon niet meer mee hebben. Zo, Maar wat zijn we hier aan het doen vandaag? Want ik heb gezegd dat een tenten neergezet werden omdat het een drukke week gaat werden. Klopt, maar eigenlijk zijn de oud-prinsen vandaag aan het opruimen en weer aan het opboeren. Want voor de volgende week, donderdag, is uitvliegen van de papegaai. Ja. Dus dan wordt de eerste papegaai toegelegd aangeboden. Dan komt al een hoop lui. Zondag is kinderoptocht, dan verzamelen we hier. Dus ik heb ook de harmonie, oud-prinsen komen hier naartoe. Dat is Oudrijk. En daarna wordt nog grote optocht. Kon hier de vriend van tevoren schminken gaan drinken. En die China wel eens gaat drinken. Dus we hebben de tap steeds lang 3 weken. Let op. Hoeveel uur heeft ze nodig net van een met liedje erin te gooien? Moet je dat zien? Dus een oproep aan alle vrijwilligers voor zulke nog hulp. We hebben het weinig lui hier. Ja. Nou, een kind altijd nog bij de brandweer. Bij de brandweer, ja. Maar ja, je ziet het. Het is hier weer dolle praat. En verzin ons Een bieden afsluiting. een afsluiting. Ja, gooi maar een afsluiting erin. Aanslaan. Aanslaan. En verzin ons vast en zeker weer eind deze dag. Hoi. Jongens, zeg even hoi. Hoi. Ga even maar af.